Nou, uitleg over de motor tijdens de eerste rijles. Wat is belangrijk aan een motor om te weten? Nou, als eerste de remmen. We hebben voor een dubbele schijfrem, achter een enkele schijfrem. De remvloeistof van de voorrem, dat zit in dit potje. Je hebt aan de voorkant heb je een kijkglaasje. Dat zit hier. Dat moet gevuld zijn. Is dat niet gevuld, dan kan het zijn dat je een lekkage hebt. Of de remblokjes zijn versleten. Dat is de oorzaak als die eventueel leeg zou zijn. Dan oliepeilen. Als je olie gaat peilen op een motor, moet je zorgen dat je een koude motor hebt. Of als hij gelopen heeft, hem even laat staan. Zakt de olie onder in het motorblok. Peilen, dat gebeurt bij deze motor hier zo. Dat is de oliepeilstok. Nou, je haalt hem eruit. Je maakt hem met een doekje schoon. Je steekt hem erin. Je haalt hem weer uit en dan moet hij tussen twee streepjes staan. Is dat niet, heb je hier de olie vulde op. Hier kan je hem bijvullen en dan begint het proces weer opnieuw. Dan ga je het weer even meten totdat er voldoende in zit. Dat is over de olie. Bij deze motor is dat op deze manier. Het kan ook zijn dat je aan de vulde op een pijlstokje hebt hangen. Of dat je onder een kijkglas hebt. Wat belangrijk is dat je wel de motor recht hebt staan. Want zo geeft hij aan alsof er misschien niks in zit en dan gooi je er te veel in. Dus een koude motor en je moet hem recht hebben staan. Dan controleer je aan deze kant, bij deze motor zit hier de koelvloeistof. Er zit ook een niveau op waardoor je kan zien of er voldoende in zit. Bijvullen gebeurt hierachter. Nou, een belangrijk onderdeel van de motor, dat zijn de banden. Je hebt er maar twee, dus het is heel belangrijk. Er moet voldoende lucht in zitten. Hoeveel erin moet, staat vaak in het instructieboekje wat bij de motor hoort. Geen beschadigingen aan een band. Op het moment dat je een beschadiging aan een band hebt, dan heb je kans dat die band kapot gaat natuurlijk. Een spijker laat zitten. Op het moment dat je een spijker eruit haalt, pssst, loopt die gelijk leeg. Rijd er even mee naar de garage, laat hem daaruit halen, doe ze de prop in. En beter is gewoon een nieuwe band. Het ventieldopje. Hier zo. Het ventieldopje is ook belangrijk tegen vuil en stof. Op het moment dat ik hem loshaal, loopt hij niet leeg. Maar hij loopt leeg doordat er vuil en stof in komt. Zou ik hem een beetje bijpompen, komt dat erin. En daardoor loopt een band leeg. Ga je met twee man rijden, moet je iets meer lucht erin doen. Doordat er meer gewicht op het wiel komt. Dat is belangrijk. Dan aan deze zijde de ketting. Ook een belangrijk onderdeel. De ketting. 2 centimeter speling plus minus vanuit het midden gemeten. Een ketting heeft wat kettingspray, kettingvet nodig zodat hij soepel blijft lopen. Stel dat je handig bent en je wil zelf de ketting strak zetten. Ik heb een speciale sleutel hier doen. Je ziet dat er streepjes op staan. Duren hier 2 streepjes, moet dat ook allemaal andere zijn, anders staat hij er scheef in. Ja? Een benzinekraantje. Deze motor heeft een volautomatisch, dus die heeft hem niet. Maar normaal gesproken zit het benzinekraantje aan de linkerkant. Hoe werkt dat, een benzinekraantje? Hoe werkt een benzinekraantje? Zo staat hij aan. Kwartslag draai staat hij uit. En kwartslag omhoog staat hij op reserve. Dus aan, uit, reserve. Het zit altijd links, omdat rechts je gashand is. Op het moment dat ik het gas loslaat, dan loopt het vermogen weg. En de linkerhand keer gewoon loslaten. Verlichtingsknop zit hier niet op. Heel veel motors hebben dat niet meer. Staat standaard het licht aan. Vol automatische choke. Heb je wel een choke? Op het moment dat je met een choke start, geen gas geven. Kijk, te rijk mengsel. Gewoon de knop indrukken. Wachten tot die aanspringt. En dan zo snel mogelijk weer die schuif terugzetten. Het stuur. Dit is het eigenlijk het dashboardje. Op het moment dat je contact maakt, gaan de lampjes branden. Nou, het ABS. Gaat direct uit, ABS. Het olielampje. Het motormanagement. Het neutraal lampje. Als hij groen is, geeft hij aan dat hij neutraal is. Dan staat hij niet geschakeld. Het lampje van het groot licht, dat is een blauw lampje. En dan zie je een sleuteltje hier van de start onderbreken. En helemaal boven zitten de knipperlichten of waarschuwingslichten. In het midden zie je de brandstofmeter.
resten van de temperatuur. Nou, is bijna op temperatuur een motor. Als ik hem hier even start, dan zie je hier de toeren tellen. Dus het dashboard van de motor. Wil ik starten, zet ik de sleutel op contact. Ik druk hier simpelweg alleen maar de startknop in en ik wacht tot hij aanspringt. De gashendel zit hier. De noodstop, dodemansknop. De dodemansknop kun je hier uitschakelen. Wanneer gebruik je die? Stel je zou vallen, de sleutel breekt af. Dan zou je deze knop kunnen gebruiken om uit te zetten. Meestal is een bedrijfsleven een rode knop ook een noodstop. Wat zet je uit? Alleen het motorisch gedeelte van de motor. De verlichting, dat kun je zien op mijn hand, die blijft gewoon branden. Dus stel je zou 's avonds vallen, dan ben je in ieder geval wel nog zichtbaar als je ergens ligt. Ja? Uitzetten, nooit met deze knop, maar altijd met de sleutel. Nou, de klaksel zit hier. De richtingen wijzen naar links, ga je linksaf, indruk om uit te zetten. Naar rechts ga je rechtsaf, indruk om uit te zetten. De waarschuwingslichten, als laatste voertuig in de file, bij gevaar, op een plek waar je niet zo lekker staat, bij een ongeval, kun je die aanzetten. Deze knop is het groot licht. En voorop kun je met het groot licht seinen. Dan hebben we de remmen. Rechtsvoor is de voorrem. Die kun je verstellen door de hendel naar voren te drukken en een keer aan die knop draaien. Dan komt hij dichterbij of verder weg. 1 is dichterbij, 5 is verder weg. Dus naar voren drukken en een keer aan die knop draaien. En dit is de achterrem. Nou, de belangrijkste rem is de voorrem, dus de hoofdrem. 70% vanuit het remvermogen gebeurt vanuit de voorrem. 30% gebeurt vanuit de achterrem. Je kan het ook verklaren waarom dat is. Normaal gesproken rust de motor op twee wielen. Staat hij in balans. Op het moment dat die motor zich in beweging zet, 230 kilo. En dan gaat je rijdt ermee, je gaat remmen, duikt hij naar beneden. Je krijgt dan te maken met een dynamische aslastverplaatsing. Dat betekent dat het gewicht van het achterwiel op het voorwiel komt. Waardoor je twee keer zoveel druk, grip op dat voorwiel krijgt. En dat is de reden waarom je harder kan remmen met voor als met achter. Achter wordt hij bijna gereduceerd tot nul. Achterrem moet je wel gebruiken. Die is voor de rechtdoorstabiliteit en dat hij niet opgelift wordt. Dat is voor de gebruik van de remmen. Dan ga ik er even op zitten. Aan deze kant heb je de koppelingshendel. Elke keer als je wilt schakelen, moet je even de koppeling helemaal inknijpen. Dat is belangrijk, hem helemaal inknijpen. Dan heb je hier het schakelpookje. 1 is omlaag. Je zet je voet eronder. 2, 3, 4, 5, 6 omhoog. 6 versnellingen. Dus 1 omlaag. Voet eronder zetten. 2, 3, 4, 5, 6 omhoog. Je kan niet zien in welke versnelling je staat. Dus je moet dat zelf meetellen. Rij buiten bouwde kom gewoon in zijn 6. Binnen de bebouwde kom is een 4. Als je van buiten de bouwde kom af wil slaan, of binnen de bouwde kom af wil slaan, en je rijdt in zijn 4, nou dan weet je twee klikjes, een bocht pak je in zijn 2, twee klikjes terug. Sla je buiten de bouwde kom af, dan zijn het 4 klikjes, en je rijdt in zijn 6, dus dat betekent even moet remmen tot rond de 50, koppeling in, je schakelt 1, 2, 3, 4 keer terug. Dat is dat. Denk eraan dat je niet al bij 80 de koppeling inknijpt. Ontkoppel je hem, doet hij niks. Hij heeft alleen rolweerstand. Je wil altijd aandrijving op het voertuig hebben. Je remt even af tot 60 en dan pak je, hoef je maar één keer te koppelen. Dus niet 1, 2, 3, 4 keer die koppeling in en op laten komen. Maar dan pak je het pookje en dan 1, 2, 3, 4 tikjes teruggeven. Er zijn mensen die denken dat de Variomatic is. Die zetten die voet erop en die drukken maar door. Maar dan schakel je maar 1 keer terug. Dus je moet echt tik, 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 4 tikjes geven. Ja? De zit- en stuurhouding is ook heel belangrijk. Ga dicht tegen de tank aan zitten. Knieën klem je tegen de tank aan. Je bestuurt de motor vanuit je heupen. Handen hier dichtbij, waardoor je alles makkelijk kan bedienen. Hak hierachter, waardoor je makkelijk overal bij kan. Doe je rechtervoet een klein beetje naar buiten. Naar binnen opzij.
Verder kan je niet naar binnen, hoef je alleen maar naar beneden om te remmen en dan heb je altijd de rem te pakken. Maar je kan niet even kijken, je hebt je aandacht op het verkeer nodig. Dus naar binnen, opzij, dan heb je hem automatisch te pakken. Dat is over de zithouding. De rechtervoet moet op de grond, links op de steun. Hel een klein beetje naar rechts, waardoor je dan automatisch op je rechtervoet terecht komt. Niet te ver, dan val je om. Er zit een kleine standaard op deze motor, aan deze zijde. De Jiffy, de middenbok heeft deze motor niet, maar het is de Jiffy. Helemaal uitzetten. Stuur naar links zetten, bij het wegzetten. Even aantrekken, uit de vering trekken. Dat doe je op het moment dat je remt. Dan duikt hij in elkaar. Komt spanning op te staan. Bij het hart loopt iemand langs af, zou hij om kunnen dobbelen. Door hem even uit de vering te trekken, staat hij stabiel. Het opstappen bij de motor. Altijd even de voorrem inknijpen. Er is niks zo lulligs. Op het moment dat je met een paar vrienden gaat rijden, kom bij een cafeetje, pak een colaatje. Biertje mag natuurlijk niet als je rijdt. Je pak een colaatje, wil opstappen. Je hebt die rem niet in. En je rolt naar voren en je stapt er langs. Nou, het hele terras ligt dubbel. En dan kom je ook niet meer terug, want dan herkennen ze je de week erop. Als je die rem ingeknepen hebt, kan die alleen naar links en rechts. Maar niet naar voren en naar achteren. Bij het opstappen, kijk even of je niet iemand het terras inschopt. Oké, daar was hij. Nou, een stukje stapvoetsrijden gaan we doen. Om even de koppeling te leren kennen. Als je stapvoets rijdt, moet je zorgen dat je altijd ver vooruit kijkt. Kijk je net voor die motor. Een motor is een balansvoertuig en dan ga je een beetje wiebelen. Dus ver vooruit kijken. Hoe doen we dat? Met de koppeling. Is de koppeling er? En dan rond de helft gaan we er een beetje mee spelen. Ga je te langzaam, blijf een beetje opkomen, maar niet te hoog. Want dan ga je te hard. Ga je te hard, niet helemaal in, want dan raak je uit balans. Dus rond de helft moet je er een klein beetje mee spelen. En dan ver vooruit kijken, dit gaan we doen. De leraar laat het nog een keertje zien. Zo hoort het dus. Kilometer per uur, is er 2. Erop afrijden, 30, zonder rem, zonder koppeling, alleen op het gas.
Ik wil even in je bewegen. Ga maar.